Voka stelde op haar nieuwjaarsreceptie een paar weken terug de krapte op de arbeidsmarkt als één van de grote uitdagingen voor 2018. Vele bedrijven kampen vandaag met een tekort aan geschoolde en ongeschoolde werknemers. Met de Vlaamse overheid zijn we op zoek naar een arbeidspact, een nieuw elan voor die arbeidsmarkt. Anderzijds hebben de ministers Muiters en zijn Waalse tegenhanger Jole al initiatief genomen en maandag een akkoord gesloten om 2500 Waalse werklozen extra te begeleiden, extra te motiveren naar onze Vlaamse bedrijven. En dit gepaard gaan met een aantal maatregelen rond opleiding, rond taal. We kunnen het initiatief van de twee ministers alleen maar toejuichen. Wij kunnen die Waalse arbeidskrachten meer dan ooit gebruiken. Dergelijke initiatieven hebben we nodig om de krapte aan te pakken. Daarom zijn we heel tevreden over dit akkoord. Een akkoord dat de Vlaamse bedrijven toelaat om verder te groeien en verder te zoeken naar welvaart.